Goedemorgen allemaal. Vandaag is best een speciale uitzending, omdat het een dag voor kerst is. Daarom moest ik ook denken aan, aan een van de kerstliedjes die ik erg mooi vind, en dat is Mary Did You Know. Daarom wordt eigenlijk, mocht u het liedje niet kennen, kunt u het op internet wel ergens vinden om te beluisteren. Maar er wordt eigenlijk de vraag gesteld van, Maria, wist je het dat je zo'n belangrijk en bijzonder iemand zou zijn, de Zoon van God. En toen moest ik denken aan het kerstverhaal, dat misschien sommigen van ons al wel heel vaak gehoord hebben. En ook al hebben we het zo vaak gehoord en weten we het dus inmiddels wel, toch zijn het hele mooie dagen, vind ik het hele mooie dagen om bij stil te staan, bij wat er toen eigenlijk allemaal gebeurd is en wat dat nu nog voor ons te betekenen heeft. En vandaar dat ik aan het liedje moest denken. Voor nu is een korte pauze en tot straks. Welkom terug allemaal. Fijn dat u kijkt en dat u er weer bent. Dominee Terpstra is weer bij ons te gast. Hartelijk welkom. Dankjewel. Deze week. Fijn dat u er bent. We zijn benieuwd wat u ons te vertellen heeft. Ik zal het jullie graag zeggen nadat ik met jullie gebeden heb. Ja, dat lijkt me heel goed. Heere God in de hemel, dank u wel dat we op deze bijzondere zondag samen mogen komen rondom uw woord, hier in de studio en thuis met ons verbonden. Want morgen, Heere, is het immers al kerstfeest. Dat maakt deze zondag bijzonder, omdat we nu echt al zicht beginnen te krijgen op die dag waarop we Christus komst in menselijk vlees en bloed mogen gaan gedenken. Wilt u ons zegenen, Heere, in het spreken en in het luisteren om Jezus wil. Amen. Bedankt voor uw gebed. Ik ga de Bijbel openen bij Hebreeën 12. Ja. Ik wil graag met u en met jullie een gedeelte lezen als vervolg op de eerdere studies van het begin van Hebreeën 12 en Hebreeën 11. Ik lees Hebreeën 12 vanaf vers 4. U hebt nog niet tot bloedens toe weerstand geboden in uw strijd tegen de zonde. En u bent de vermaning vergeten waarmee u als kinderen wordt aangesproken. Mijn zoon, acht de bestraffing van de Heere niet gering en bezwijk niet, als u door hem terechtgewezen wordt. Want de Heere bestraft wie hij lief heeft, en hij geëzelt iedere zoon die hij aanneemt. Als u bestraffing verdraagt, behandelt God u als kinderen. Want welk kind is er dat niet door zijn vader bestraft wordt? Maar, als u zonder bestraffing bent, waar allen deel aan hebben gekregen, bent u bastaarden, geen kinderen. En verder hadden wij onze aardse vaders als opvoeders, en wij hadden ontzag voor hen. Zullen wij ons dan niet veel meer onderwerpen aan de Vader van de geesten en leven? Want ze hebben ons wel een korte tijd naar het hun goed dacht bestraft, maar hij doet dat tot ons nut, opdat we deel krijgen aan zijn heiligheid. En elke bestraffing schijnt op het moment zelf wel geen reden tot blijdschap te zijn, maar tot droefheid. Maar later geeft zij hun die erdoor geoefend zijn, een vreedzame vrucht van gerechtigheid. Hef daarom de slappe handen op en strek de knikkende knieën, en maak rechte sporen voor uw voeten, opdat wat kreupel is, niet wordt ontwricht, maar veel eer genezen wordt. Het eerste dat ik graag met jou en met de kijkers thuis wil bespreken is het heerlijke van het kind zijn, van het kind van God zijn, zoals dat blijkt uit deze verse. Jezus Christus, de Zoon van God, is op een unieke manier de Zoon van de Vader. Van eeuwigheid af als God de Zoon naast God de Vader. En natuurlijk blijft ook uniek dat hij, God de Zoon, neerdaalde in menselijk vlees en bloed. En ook als mens op een bijzondere manier God zijn Vader mocht noemen. Het is het heerlijk om dat morgen weer te mogen vieren, is het niet? Dat Christus naar ons toe kwam.
dat hij die eeuwige heerlijkheid had bij de Vader, zich zo wilde vernederen in die gestalte van een mens, uiteindelijk de gestalte van de slaaf, zegt Paulus in Filippenzen 2, bereid om gehoorzaam de dood aan het kruishout te ondergaan. Heerlijk om daarbij stil te mogen staan. En tegelijkertijd toch ook wel diep dramatisch voor de Zoon van God geweest, dat hij die weg gegaan is, die hem bracht tot in de dood. In de diepte van de Godverlatenheid. Voor een kind is het heerlijk als vader nabij is in nood, als het kind in nood om hulp kan roepen aan zijn vader. En hoe erg is het wel niet voor de Zoon van God geweest dat hij hangend aan het kruishout de hemel dicht vond. Mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Maar snappen wij wel wat daar gebeurd is? Hoe groot is het voorrecht wel niet dat hij, de Zoon van God, dat wilde ondergaan? Dat hij daarvoor naar deze aarde is gekomen. Want door dat te doen, is het voor ieder die gelooft in hem mogelijk geworden om ook zelf God Vader te noemen. Je kunt eigenlijk wat er gebeurd is aan het kruishout van Golgotha wel een beetje zien als het begin van, met eerbied gesproken, de hemelse adoptieprocedure. Als God kinderen wilde aannemen, als God mensen wilde aannemen tot zijn eigen kinderen, tot zijn adoptiefkinderen, dan moest wel voor hun schuld worden geboet en geleden. Dat heeft Jezus gedaan en willen doen. En daarvoor was hij ook in deze wereld gezonden door de Vader. Ik zeg dus ook heel vaak tegen mensen, als je nou kerst viert, moet je eigenlijk direct ook door naar Goede Vrijdag, van de kribbe naar het kruishout. Ja. Om er dan ook bij stil te staan hoeveel het Gods Zoon gekost heeft. Opdat wij zijn Vader ook onze zouden mogen noemen. Zijn komst in menselijk vlees en bloed. Zijn lijden en sterven. Dat alles was nodig om onze schuld aan de kant te krijgen. En om ons met Vader te verbinden als aangenomen kinderen. Maar dan mag je ook beseffen hoe heerlijk het is, hè, om deze Vader jouw Vader te mogen noemen. Dat is de dragende gedachte achter Hebreeën 12 die ik allereerst bloot wilde leggen. Hij had heel veel voor ons over. Alles. Alles, eigenlijk. Alles. Had hij dat niet gedaan, de Zoon van God, had Jezus geen mens willen worden, had hij geen lijden en sterven willen ondergaan, dan was er niet alleen geen Be The Light television geweest, maar dan was er voor ons geen weg naar de heerlijkheid geweest. Dan hadden wij in onze zonde moeten sterven. En het is goed om daarbij stil te staan, zodat we dat feest van morgen en overmorgen ook niet maar gedachteloos vieren. Of denken dat het draait om de kalkoen en dergelijke. Allemaal leuk natuurlijk, maar het draait om Jezus, de Zoon van God, door wie wij God onze Vader mogen noemen. We gaan even naar een korte pauze en graag horen we zo meteen hier meer over. Welkom terug. Dominee Terpstra is bij ons de gast in de BTL-studio. En graag vertelt hij verder over Hebreeën 12. Heel graag. In Hebreeën 12, vers 4 tot en met 13 zagen we op de eerste plaats het heerlijke van het kind van God mogen zijn. Een hoogteprijs was die Jezus ervoor heeft betaald, is zijn menswording, zoals we die morgen vieren, is zijn lijden en sterven. Maar in deze verse die we met elkaar lazen, komt ook de opvoeding van het kind naar voren. Nou, jij hebt zelf een dochtertje van 7 jaar, Jasmijn. En opvoeding is natuurlijk iets prachtigs, denk ik ook, om kinderen de wereld te laten zien. Het leven te laten zien en te leren kennen. En iets van een koers te wijzen door het leven. Maar opvoeding is natuurlijk ook vreselijk lastig van tijd tot tijd. Want je hebt je een doel gesteld, het geluk, het welzijn van je kind. Maar een kind gaat natuurlijk niet als vanzelf naar het goede einddoel toe. Het heeft de neiging om nog wel eens een zijpaadje te bewandelen of een koers te kiezen door het leven die niet altijd even verstandig is. En met het oog daarop moet je soms ook duidelijk zijn en zeggen, dat kan niet.
Dan moet je afblijven. Soms letterlijk tegen kinderen die aan de radiator willen zitten. Dan moet je afblijven. Dat is niet goed voor je. Dan brand je je. En op het moment dat het kind dan toch iets doet dat niet goed is, moet je soms ook even daarop wijzen. Straf geven. Niet omdat je graag wilt straffen natuurlijk. Geen opvoeder die goed bij zijn verstand is, wil een kind straffen omwille van het straffen. Nee. Maar je wilt je kind uit liefde bewaren op de goede weg die naar het geluk leidt. En dit tekstgedeelte maakt duidelijk dat God zo ook omgaat met zijn kinderen. Deze christenen overkomt lijden, de mensen aan wie deze brief gericht is. Waarom? Waarom maken zij dit mee? Is God hun soms vergeten? Laat hij hen aan hun lot over? Integendeel, zegt de schrijver, God is bezig jullie op te voeden. Op een vrij heftige manier hoor. Dat woord gezelen wordt nota bene gebruikt. Maar die vervolging dus die ze ondergaan, die gezeling die ze misschien wel letterlijk ondergaan, die is in de handen van God als een middel om het opvoedingsdoel te bereiken. Zoals we vers 10 lezen, is dat opvoedingsdoel het deel krijgen aan Gods heiligheid. Dat is het gaan staan aan de kant van de heilige God. Het loslaten van de zonde en van de wereld. Niet dat je uit de wereld gaat, maar wel dat je beseft, tussen mij en een wereld die vijandig staat tegenover God, is er iets van duidelijke scheiding. En als dat nou het doel is, dat we in de wereld zijn, maar niet van de wereld, en voor God en zijn dienst willen leven, dan is het nodig dat we daadwerkelijk loskomen van deze wereld en de zonde. Nou, dat valt deze christenen als kinderen van God niet licht. En het is alsof God hen eigenlijk wil corrigeren. En bovendien, zo maakt vers 6 duidelijk, daarbij wordt de Heere God gedreven door de liefde. Want de Heere, zo staat daar, bestraft wie hij lief heeft. En hij gezelt iedere zoon die hij aanneemt. Is dat toch heerlijk, hè? God Vader mogen noemen. Als ik het vraag aan jonge gemeenteleden die ik les mag geven, catechisatie, dan zeggen ze vaak hoe heerlijk ze dat vinden. God als Vader zorgt voor mij, staat altijd voor mij klaar, mooi en lief. Maar Gods vaderschap heeft ook die andere kant, die van de opvoeding en van het terugbrengen op het juiste pad. En wordt die kant van Gods vaderschap nog geaccepteerd? Accepteren wij, nemen wij aan dat God als Vader ons ook tegenspreekt. En dan is de vraag aan jou, maar ook aan mezelf en aan de luisteraars thuis, de kijkers thuis. Wat is er in mijn leven wat nog niet in overeenstemming is met de heiligheid van God? Nou, dat is behoorlijk wat. Waarin zit ik nog vastgezogen aan het leven hier en nu? En word ik in mijn leven al gewaar hoe God bezig is mij daar los van te maken? Of moet ik juist bidden, Heer, begin mij maar eens op te voeden? Misschien kiest u dan geen makkelijke weg, maar het is voor mij welzijn als uw kind in deze wereld uiteindelijk wel de makkelijkste weg. Ik denk dat de schrijver van de Hebreeënbrief zich heel erg zorgen zou gaan maken over ons welzijn, als we zouden moeten zeggen, ach, alles gaat mij zo voor de wind, ik weet van geen strijd en van geen lijden af in het geloof. Het hoort erbij, als middel om ons op te voeden. Ja, dat is wat hier, wat ik begrijp wat u hier heel duidelijk uit naar voren vindt komen. Het hoort erbij. Ja, en dat zien wij niet altijd even makkelijk. Okay. Bedankt. We gaan eventjes naar een korte pauze en tot straks. Hallo, fijn dat u weer kijkt. We hadden het net over Hebreeën 12 en hoe God ons daarin, hoe God ons wil opvoeden.
En dominee Terpstra heeft ons daar al veel over verteld. En ja, wilt u daar nog iets verder over vertellen? Heel graag. Zoals je weet is het morgen kerstfeest. Wij maken van de geboorte van Christus vaak iets van sfeer, gezelligheid. Het is aandoenlijk hoe het kind in de kribbe ligt. Maar wij zien al in de verhalen rondom de geboorte van Jezus bij Matthäus en Lucas dat het lijden er is. Daar is die koning Herodes, daar is de kindermoord. Daar is de wijzen die al een omweg moeten nemen om Herodes vooral maar niet opnieuw te treffen. Het kind staat al in het teken van het kruis. En zo is het met Gods aangenomen kinderen uiteindelijk ook. Het leven staat in het teken van het kruis, waaraan het kind van Bethlehem uiteindelijk gehangen heeft als de man van smarten. Laat ik nog één ding zeggen. Ik wil beslist niet beweren dat je de zin van alle lijden maar moet inzien. En dat je beslist van alle lijden maar moet aannemen dat God er wel zijn opvoedkundige bedoeling mee heeft. Ik ben daar als pastor ook wel weer heel voorzichtig mee. Maar we moeten aan de andere kant beslist niet verbaasd opkijken als de Heere God zo nu en dan als vader met zijn kinderen een niet altijd makkelijke weg gaat om ons daar te krijgen waar hij ons hebben wil. Ja. Dus het is best een ingewikkeld, inderdaad iets. Maar iets om over na te denken, verder over na te denken. Bedankt, dominee Terpstra. Graag gedaan. Voor deze boodschap. Bedankt dat u er was. Bedankt ook dat u er was. Bedankt voor het kijken. We wensen u fijne, goede, gezegende kerstdagen toe. En hopen u volgende week weer te zien. Mocht u willen reageren, voel u vrij. U kunt de informatie onder in beeld vinden. Tot ziens. Goedemorgen, fijn dat u weer kijkt naar Ochtenden met Jezus. Heel erg welkom. 's Ochtends zijn er soms best wel dingetjes waar je over na kunt denken. Je kunt over nadenken wat je op je brood gaat doen, als je brood eet. Wat voor kleren je aan gaat doen, of het warm is, koud is, buiten. Er zijn heel wat dingen waar je over na kunt denken. Maar er is misschien één ding waar we eigenlijk nooit over na zouden hoeven denken. En dit is dat we onze dag met God mogen beginnen. En ja, dat willen we ook vandaag graag doen. Fijn dat u daarbij kijkt. Tot zo.